ben Céline van Oortsel en ik ben hier vandaag op de Lokerse feesten om alle bobs in de watten te leggen. Ik heb zelf een bob-t-shirt ontworpen en wie er vanavond bob is, die krijgt er zo eentje. Maar we moeten eerst eens gaan testen of dat ze wel echt bob zijn. Spannend, kom maar mee. Maar jij bent onze bob of onze bobbet vanavond? Ik ben bob. Zijn dat ooit al eens gecontroleerd? Want ja, al veel. Ja? Ja. Heb je dan ook de sleutel gekregen? Nee, jammer genoeg nog nooit. Ja, maar dat is niet erg, want vandaag kun je iets veel leuker winnen. Wat vind je van mijn t-shirt? Ja, super! Ja? Ik heb die zelf ontworpen, dus ik ben daar heel fier op. Maar je kunt die eigenlijk heel eenvoudig winnen, gewoon door negatief te blazen. Dat zal geen probleem zijn. 0,00. Hey. Dat is een t-shirt hoor. En waarom kies je ervoor om bob te zijn? Ja, omdat ik toch iedereen veilig naar huis wil brengen als je met een groep vrienden weg bent. Ik zou het niet kunnen geschikken om iets tegenkomen en dat je schuld is doordat je gedronken hebt. We kiezen, we spreken af, ja. Maar altijd goed op voorhand? Ja, voordat we vertrekken weten we dat er met een auto rijdt en die pikt iedereen op. En die brengt iedereen ook terug naar huis, okay. Dat is zoals het moet zijn, hè. Dat is 0,00. Helemaal geslaagd. 0,00. Ja, 0,00. Ja. Dat is een t-shirt waard. Ik vind dat is een automatisme geworden. Dus ik denk daar niet meer over na. Dat is, ik ga met een auto. Ik drink niet. En dat, als ze zeggen eentje, ja, nee, ik ga rijden, dat vind ik gemakkelijk. Dat is dan niets. 0,00. Want we hebben daar een bowlingspel gemaakt. Je hebt het daarnet al gezien. Je mocht dat eens testen zonder bril en dan met onze zattenbril, zoals ik het noem. We hebben die een beetje bewerkt. En dat zou overeenkomen met uw zicht wanneer je een glaasje te veel op hebt. Ja. Dat erop zat. Ja, wel heel goed gedaan. Oei. Ziet je al een verschil? Ja, ja. Daar is het wel. Ik ben helemaal een dronken. Oei. Haha, lach maar niet. Ja. Oei. Zou je zo in een auto stappen? Nee. Zeker niet. Nee. Je merkt toch wel een beetje verschil. Ja, ik heb een beetje te veel gedronken. Zou je zo in een auto durven kruipen? Nee. Ik zou dat niet rap doen ook. Nee, maar jij bent een ideale bob, dus jij hoeft dat niet te doen. Ja. Veel plezier met je t-shirt en geniet van het festival. We hebben heel veel bobjes blij gemaakt. En deze bobet, die gaat nu genieten van het festival. Salutjes!